Ik ben Ella en ik ga jullie vandaag een prachtig verhaal vertellen, genaamd De Goede Herder. Kijk, dit is een herder. Hij heeft veel schapen, maar toch kent de herder elk schaap bij zijn naam. De herder houdt namelijk heel veel van zijn schapen. Elke dag haalt de herder de schapen uit de schaapskooi. Hij neemt ze mee om te grazen. Hij zoekt voor hen het sappigste gras. 'S avonds brengt de herder de schapen weer veilig naar hun kooi. Hij telt dan ieder schaap. Hij wil zeker zijn dat geen enkel schaap verloren is. Oh nee, er is er eentje weg! Wat is de herder bang? Waar kan dat schaap nu zijn? Vreselijk ongerust gaat de herder op pad. De herder gaat op zoek, met een bang hart. Dat schaapje moet hij terugvinden. Hij zoekt en zoekt, ook al is hij moe. Hij wil zijn schaap terug. Hij wil zijn schaap niet alleen laten in de kou. Hij zoekt en zoekt in het bos. Hij zoekt langs een beek. Het wordt al heel laat. En nu zit iedereen vast al lang aan tafel. De herder blijft zoeken, zelfs wanneer hij honger krijgt. Hele erge honger. De herder geeft het zoeken niet op. Zelfs niet wanneer het donker begint te worden. Hij moet en hij zal dat schaapje terugvinden. Hij wil zijn schaap niet alleen in de donkere nacht laten. Daar is het! Wat is de herder blij? Hij bevrijdt meteen het schaapje. De herder draagt het schaapje de hele weg naar huis. Weer thuis laat de herder het schaap veilig de kooi in. Wat zijn de andere schapen blij? Ook de herder is ontzettend gelukkig. Zo gelukkig dat hij zijn vrienden roept voor een feest. Maar weet je wie ook als een herder is? God is als een herder. Hij zoekt weggelopen mensen weer op. Als iemand dan gevonden wordt, is het feest in de hemel.